Beste Louis, ik zit op een tractor. Zo gebeurt op de Doordewijkse dag. Het persoonlijkste weer van de wereld geweest. En nu prompt het weer beelden, dan maken ze, regent het. Nee, we zitten, ik zit je, du bent 50 jaar geleden, half eeuw geleden, zo gaat hier begonnen. 50 jaar, 75 ben ik hier begonnen. Dat waren ruilopgaven links, boerderijen. Van moest je een poster weg en dan moest je naar het boerdegebied. En dan kwamen ze poster, had ze een boerderie en hoeveel vee had ze daar? Ja, daar is alles, varken, koeien, kippen, alles. Hè. En toen zijn we gewoon op niks als koeien, melkveebedrijven. Niks als koeien, maar over wie koeien spreekt ze dan? Hè? Hier, nu, op het ogenblik. Op het ogenblik 200 voor te melken en een 100 jongvee. Dus een 300 stuks op het ogenblik. En dat gaat allemaal automatisch, begreep ik hier. Dat, en ja, hier zit 84. En je zit nog steeds actief 6 dagen in de week. Pak je dan een vrije dag bij, maar dat hoort dat ook bij een boeren. Dat is normaal 7 keer 24 uur actief. Hè? Ja, vroeger waren 7, ja, op die maand moeten 7 dagen zijn die actief. Hè. Ja. En nee, Sonja doet nog niks meer. Nee, dat hoeft er wel. Nee. Maar het regent me toch dat er toch nog een derde generatie dat ook nog wil doen op vandaag de dag. Dat is toch wel een dubswel gaat overgegeven. Hè? Ja. Nee, de bedoeling is dat de dochter net weer van euro van hem. Ja, dus we hebben ze dus een kleindochter. Kleindochter, ja, de kleindochter. Ja. Nou, geweldig, u. Nou, ik vind het fantastisch dat ik nog met een mens mag spreken van 84 jaar, die is nog zo actief, want ze zit elke dag nog op de tractor. Normaal wel, ja. Doe even voor de beeldvorming, de mensen toe. Wat kost zo'n tractor op vandaag de dag nog? Dat zou wel 180.000 kosten. Ongelooflijk. Het is ook niet meer wie vroeger die klein tractor nog maar. Ik zeg gewoon per pk €1000. Dus dan heb je 180 pk. Dus 100. Geweldig. Geweldig. Dat hoor je mensen toe. Per pk betaalt ze €1000. Dat is 180 pk, dus dat ding kost 180.000 euro. Nou, dan verhoef ik je niet zeggen wat mijn auto voor pk heeft, maar dat zal misschien wel in dezelfde orde van grootte zijn. Hey, leuk dat ze even de Bibels geweest. En zo dat ze dat aan de jeugd hebben kunnen overgeven en dat er zelfs nog jeugd is die dat weer overneemt. Fantastisch. Ja, maar dat zijn er allemaal voor. Nee, heel zeker niet. Hey, blijf gezond, maat. We zien dus, we gaan eens met de jeugd praten. Ik ga met kijken wat die zeggen. Goed, bedankt in ieder geval. Nou, de regenboete, snel naar binnen toe. En hier zit er in het gezelschap van zo'n 200 prachtige koeien. En nog 100 aan de achterkant jongere koeien, dus bijna 300 stuks, of in die orde van grootte. En even mij zitten lui die boerderie hier een beetje bedrijven. En dan heb ik het eerst over Carla. Carla, ja, du bent eigenlijk de schoondochter van ooit een keer de heerboer, zal ik het maar zo noemen. Hè? Die had ooit een keer begonnen 50 jaar geleden. En we hebben nu aan tafel zitten, die man Roel, maar ook die dochter, Mattie. En dat heeft eigenlijk op zijn 18-jarige leeftijd al gezegd, ik wil die boerderie straks wel weer overnemen. Hebben ze nog meer kinderen boeten, Mattie? Ja, we hebben nog een andere dochter, Vicky. Dat is bijna 17. Maar dat vult niks voor het boerenbedrijf. Dat zit meer gaat richting de zorg, zeg maar. Ja, ook een geweldige uitdaging natuurlijk, hè, zeker in deze tijd. Maar nu vertel eens even, wat maakt boeren nu nog zo interessant? Ik bedoel, voor mij, ik snap dat, want veel moeten het eigenlijk hebben van de boeren, van de Nederlandse boeren. Maar voor u 7 keer 24 uur, dan hebben we nog een prachtig winkeltje aan de voorkant van de boerderie, waar de mensen zich een ijsje komen eten en de melk komen kopen. En andere producten van collega's, van dingen van zichzelf. Wat maakt het zo interessant? Ja, het boerenleven sowieso, dat is een aparte tak van sport, zeg maar. Dat zijn... Ja, ik ben van vroeger zijn ook opgegroeid op een boerderie, dus het zit eenmaal in mij ook. Hè. En dat kan ook niet iedereen. En dan moest ze moest toch een beetje voor geboren zijn, want je kunt ook niet echt het plannen. Want de ene dag loopt het allemaal wie het hoort. En de dag daarna dan krijg je een sturing aan de robot, of dan gaat die tractor kapot, of andere dingen. En ja, het valt soms ook niet met. Je moest overal van op de hoogte zijn. De regelgeving, ja, dat is echt een zwaar last eigenlijk. Want het liefst is ook de hele dag hier tussen de koeien of in de tuin of op het landje willen werken. Maar ik ben eigenlijk echt verplicht. Ik moet 2 dagen in de week moet ik echt aan die administratie zitten. Dat zijn natuurlijk de minder leuke dingen. Maar
we moeten toch gewoon met de regelgeving met en ja, proberen het toch zo leuk mogelijk te houden. Maar ja, als ze dan om de her kijkt, wie schoon voor wonen en wie groen en de zusse koe en de kalfjes springen en doen, dan denk ik dat we toch ook binnen elke dag vakantie hebben. Hè. Geweldig toch, als een moggieboerin zeggen, wat zeggen ze tegen Ja, de vrouw van de boer is te berennen. Ja. Ja. Ja, maar dan moet ze vandaag zo voorzichtig zijn met niet dat ze mensen op een gegeven moment ergens meer op aanspreekt. Ze zeggen, ja hallo, wat zei hij nu? Dan gooi je even naar Roel toe. Ja Roel, toen heb ze het meisje leren kennen. Dat was een meisje, een beetje bierdorp of wie zo dat eigenlijk. Van de andere kant van de dorp. En die hadden ook een boerderie en dachten ze, ja, nu of vandaag hebben ze een complete televisieprogramma's. Boer zoekt vrouw. Maar die hebben ze dus heel snel gevonden toen. Ik geef wel koeien, wel stroontje en die heeft wel grond. En die samen brengen één grote boerderie. Ja, dat is geweldig. Dan hebben ze een partner en er komen 2 kinderen. Eén dat zegt, ja, ik wil meer aan de zorg. En dan kom ik bij het meisje. Martin, je hebt al trek in de begin van die zal ik zeggen, puberteit zat. Ja. Ik wil geen boerin worden. Ja, want ik heb nooit gedacht van oh, ik wil gaan anders. Ja, toen is het gewoon fijn. Ja, de bus toe is zijn eigen ding. Dus thuis heb je geen baas, niks. Je kunt zijn eigen ding doen. Pap gaat helpen, opa gaat helpen. Ja, het winkeltje achterbij. Ja, dat is allemaal superleuk. En dan terug een vriend. En ja, die werd dan eigenlijk als het ware voor de leven gegooid. Of is het dat? Ik kom ook in de boerderie. We wonen in een boerderie, maar dat helpt wel gaan met is meer van de tractors en alles. En niet meer van de koe. Dus als het goed is, moet dat later helemaal goed komen. Dat moet een goede combinatie zijn. En dan heb je natuurlijk alle als je dingen spreekt, het komt met goeie heen. Ja, lekker. 84 jaar en zie je zitten rond de 50 dingen. 52 jaar en Ja, en 18 of 19. Ik ben nu 19. Ja, dan moet je je voorstellen dat hier zitten 3 generaties. En we moeten eigenlijk straks met steeds minder boeren moeten we toch proberen de Nederlanders en het vlees te haaien en de melk te haaien. Wie ziet dat doen in de toekomst? Ja, wie het doet. Ik merk wel dat er veel meer mensen, consumenten, zich er veel meer van bewust zijn dat ze weer terugkomen naar de boer, wie vroeger. Gewoon het eerlijke eten, de eerlijke melk, het vlees wat niet bewerkt is en gewoon een eerlijk stuk kaas. Maar dat merk je ook, jullie zijn meer bewuster van hoe Nederland mee bezig is. Alles te bewerken, alles overal in en duwen. Het zijn geen eerlijke producten meer. Hè? En als je bij de boer bent, dan krijg je toch nog het eerlijke product. En ja, wie de toekomst uit gaat zien, er zijn al heel veel boeren nu gestopt met de stoppersregeling en zo. Maar het zijn ook vaak bedrijven waar mensen al op leeftijd zijn, wat geen opvolger hebben. Die mogen nog stoppen. Vroeger werd heel erg gedaan van, doe moest weer. Maar als de kinderen niet weer willen, wat zal ze dan weer gaan doen? Moest ze zelf toch gewoon een leven hebben. Als het niet meer leven gedaan werd, is dan... Ja, maar ja, soms is de situatie ook zo. Als Roel nu niet weer wil gaan, dan hult het op. En als Matti nu niet weer wil gaan, dan deed je weer nog... tot 67 of zo. Ja, dan gingen we ook langzaam kijken wie we het af kunnen boeren. Dat zit er niet in, Roel. Dat je er met hoe zit er niet in. Nee. Wat doe? Altijd, van Cholo draai ik hier op de boerderie gekomen. Ik heb nergens anders gewerkt. Dus altijd hier geweest. Altijd. Dus het is eigenlijk wie pap hier naartoe kwam. Toen was toen nog een jonge vent. Maar heel klein. Ja, was ze nog heel klein. En ja, dan groeit ze hier op. Dat geldt voor die eigen kinderen natuurlijk ook. En dan, maar nu heb ik wel het idee dat hier wel een regisseur zit, of niet? Ik denk wel dat misschien zeg ik nu te veel, Karel, maar doe best wel immers. De eerste keer dat ik hier ontmoette, dacht ik, nou, verdomme nog, hier tref ik wel immers die de tent voor Cup, die gewoon achter haar leven staat en achter dicht staat, Roel, en achter zijn kinderen en ook vol trots over zijn schoonvader spreekt. Ja, dat is wel nodig. Het is wel teamwork. Hè. Het kan niet zomaar. Hè. En wie je pas geleden kwam met Iske, de leepman met de korte boekjes, ik weet best nooit. Ja, ben het mee je. Daar kunnen zich een doorsnee burger van boete af Pien niets meer bij voorstellen. Ja. Nee, maar ja, dat is ook. Ik ben eigenlijk hetzelfde wie Matti. Ik ben ook van het kindje af aan door met opgegroeid.
Ja, en ik heb vroeger ook, ja, ik ben er gewoon met opgegroeid en het is gewoon mijn leven. En ik zit zo op het tractor, ik ben door aan het ploegen, dan ben ik gras aan het draaien en dan ben ik aan het frezen en dan ben ik de hek aan het snoeien en dan moet ik de administratie. Ja, zoveel markten, wat we allemaal moeten doen. Hè. Ja, geweldig. Zoveel respect voor ja, je zit eigenlijk de prototype voor de boeren die dus straks nog echt dat eerlijk stuk vlees, dat eerlijke kost kunnen bezorgen. En ja, dan heb ik het over wie van die tractors rennen die rondroelen, want dat zal zo zeker weten. Dat is 5. 5 heb je er van die tractors die het hele boerenbedrijf in de gang moeten hebben. Ben je ook nog aangewezen op loonbedrijven? Ja, het meeste voor het hakselwerk. Oké. Maar het meeste doet je allemaal zelf? Dat is eigenlijk ongelooflijk, hè. En ik hoorde al van die Bob zeggen, en de tractor, ja, die moest ze per pk betalen. Dat is 180 pk, dat kost 180.000 euro zit er. Dus zo rekenen ze dat voorzichtig goed. Ja, het is Dat is dan helemaal met tokens. We kijken, de laatste showroom-modellen bekeken natuurlijk. Ja. Maar dat is inderdaad, ja, dat gaat ook maar allemaal, dit is allemaal aangestuurd via robots. Het enige wat ik hier zie aan levensgereden boeten de twee zijn de zwallingen. Dat betekent dat zo zegt dat het een goede omgeving is. Ja, zeker. Die komen al jaren. En ja, die hebben, dat is zo leuk om te zien. Die hebben meestal zelf nestjes. Hè, en dan maken ze het nestje weer een beetje compleet. En dan zussen ze. En dan, ja, op een gegeven moment in het najaar, ze zijn vertrokken. Ja, dan weten we dat er windje aan komt. Hè. Ja. Dus, Even naar die winkeltje van u. Ik zie niet keers. Ik zie niet melk uit eigen huis. Ik zie niet keers. Ja, dat gaan we zeker proeven. Want van kom maar even klappen, komen we hier de flessen vullen. Want zo heb ik tegen eigenlijk leren kennen. Ja. En toen dacht ik bij mijn eigen, wie kan nou immers proos, hè? Ja, hoppakee. Wie kan nou immers, die het zo druk heeft, ook nog dat winkeltje erbij pakken. En wat, niet zomaar een winkeltje, mensen, je stoppen de lui met de fiets en met de brommer en met de auto om gewoon een soft-ijsje. 3 jaar geleden, toen waren we eens op Marktplaats en kijken voor een melktap. Dat mensen een eigen fles melk kunnen tappen. En er sting dat toevallig een boer wat waren gestopt op Marktplaats. Ja, helemaal boven het lijn Nuis. Zijn we dan een ding gaan halen. Ja, Liepelstraathuis. En dat huisje kostte we direct metnemen. We hebben meneer gezet. Ja, we wisten niet wie het ging lopen. En dat liep eigenlijk best goed. Dus mam zei het jaar daarna, kom dan moeten we eigenlijk ook een soffies automaat erbij zetten. Ja. Dus ja, dat lukt ook goed. En nu sinds dit jaar hebben we ook kees wat we doen verkopen van een collega boer. Ja, dat zijn eigenlijk 2 broers. Eén uit de melkveearij op het bedrijf en één uit de keesmakerij. En nu verkopen we dat ook in dat winkeltje. Het is toch meer hobby. Als je het zo druk hebt, dan is het toch ook meer hobby. Als je zegt, ja, je moet gewoon administratie doen en zo gaat. Dat moet niet krijgen. Want je hoort het ook allemaal gewoon even nog te bieden. Maar dat betekent wel, je brengt door met de consument dichter bij de boerderie. Die lopen langs die peertjes aan 5 uur. Ze pakken zich een ijsje, dus in de bieden pakken de kees. En non de jullie, ik kan niet zeggen, overheerlijke kees. Ik heb ook eens af en toe, niet dat die direct kees kwam horen, maar ik moest wisselgeld hebben voor een ijsje te kopen. En dan moest ik kees kopen, want dan kun je wisselgeld doen. En dat is een geweldig marketingmodel, wie ze dat bedacht heeft. Maar dat betekent wel geld. Dus ja, dan zeg je tegen de lui. Toes, als je nu een keer in de buurt zit, want wat is de buurt? Want de meeste mensen weten natuurlijk nog niet, waar zitten we hier ergens? Precies. Eigenlijk noemen ze dit hier, ja, dat is eigenlijk meer de mensen die uit de buurt weten, de Schluffert. Ja. Maar de Schluffert, dat ligt in Mariehoop, gewoon Vuchterstraat 28 en daar zitten we. Ja. En wat je net ook al zegt, dat, ja, je hebt het zo druk, maar toch dat stukje, dat kleine winkeltje, gewoon even het gesprek met de mensen soms, want de meeste lui zin ik niet, maar als ik er net ben, vinden mensen het ook leuk om met de boerin gesproken te hebben. Of ja, met de dochter, ja, we hebben er is. En dan ligt ze er ook een beetje uit van wie het die werkt. En ja, je merkt toch echt, die vinden dat wel fijn. En even dat gesprekje. En dan horen ze al mensen van, we gaan een ijsje eten bij de koeien. Want ja, dan kun je fijn die koeien hier zien, wie die in de robot zit. En dat is gewoon de beleving even van hier. En stadse mensen hebben er geen begrip voor. Of die snapt dit niet wie dat allemaal gaat. Ja. Maar ja, die stadsmensen zeggen wel, wow, wat is die geweldig, wat is het die schoon, ja. En ja, met zoveel zin had het niet meer eigenlijk, hè. Maar ja, we moesten daar ergens dukker bij stilstaan, nu wel wie schoon het is, hè. En wanneer gaat de grote bruiloft plaatsvinden, dat er dus nog een
een aangetrouwde kleinzoon komt, dat jullie is ook ziet dat het... Ja, ik ben 19, dus ik hoop dat het nog wel even duurt, maar nu nog niet. Community was 19 helemaal niet zo uit, dus maar op vandaag de dag is het meer in de buurt van 30, hè, ze gaan allemaal. Zo gaat het, ja. Ja, ik moet eerst mijn school afmaken. Ik heb nu in de Horst mijn veehouderij diploma als school is zo binnen. En volgend jaar ga ik naar Dront her. Dat is zeg maar de hogere school, HBO niveau. 2 jaar. Honten? Oh god, dan komt ze er alleen voor te staan. Maar dan hebben ze een ganse praktijkschool en alles. Dat is hartstikke leuk. En dan nou als het goed is langzaam in het bedrijf en hoe het eigenlijk overnemen. Ja, dan kan ze er geen afscheid nemen als ze nog een paar jaar naar Dronten moet. Hoe lang duurt dat Dronten? 2 jaar wil ik mee beginnen, maar ik kan ook 4 jaar doen. Dat is net wat ik zelf wil. Je kan ook 4 jaar doen, dan ze dat. Ja, dan. Ja, Roel, wat vind je van twee zo'n... Het is drie vrouwen die om de geren, hè? Dan zitten ze er dus in Veel meer. Ja. De jongen daar. De jongen om elkaar. Ja. Daarom zit het zo goed uit. Ja, zeker. Hè. Ik moet eerlijk zeggen, je zit er... Ja, dat moet ik zeggen. Je zit er allemaal goed uit. En je moest dik tevreden zijn over wat ze achterleurt of niet. Ja, leuk. Ik hoop dat ze nog een paar jaar erbij blijft. Dat ze dit zaakje nog even... Want niet elke boer redt het makkelijk. En Geer zeker ook niet. En als je dan zoveel vee moet, wie we spreken, zo moet omrijden, want dat is het eigenlijk uiteindelijk. Hè. Die zitten hier wel werkelijk in een wereld. Als ik zie wie dit hier allemaal gevoerd werd, de andere kant zo weer een andere meneer van voren. Vertel even, wat was dat erachter voor? Nee, ik hoor Jusuf vertellen, Jusuf bij een andere groep koeien. Dat worden droogstaande koeien. En die droogstaande koeien die moeten weer een ander soort rantsoen krijgen dan deze. En ik zei ook al van die koe voeren, dat is eigenlijk gewoon, dat zijn topsporters. Want dat komt zich heel nauw wat een koe krijgt. Toen kent ze niet zomaar gaat mee zijn graad, veel duur, wat schoot. Nee, dan krijg je ook geen liters in de tank. Hè. Die moet echt gewoon, dat moet allemaal afgestumpt zijn. Je spreekt immers over topsport. Maar ik vind dat de boeren anno 2026 topsportbedrijven. 7 keer 24 uur staan die klaar voor hun vee, maar voor hun vak. En daarvoor u koop het product van ons boeren. Dan haaien we de boeren met aan de gang. En dat is heel erg dringend nodig. Want we missen het pas als ze er niet meer zijn. Dus denk in deze boodschap. Ik zou zeggen, pas fantastisch dat we hier hebben mogen zitten. We hebben het even terug. En we gaan in ieder geval straks kijken op kanaal 45, Roermond Nieuws. Maar voordat we dat doen, gaan we eerst nog even de bloemen geven. En die bloemen die geven we, doe zo zeggen, we geven naar je, maar je zit, dat moet naar vrouw niet toe. Dus toen gaf ze aan mam de bloemen. En dan gaf ze de fly aan opa. En de fly is deze week ook weer van heerschap. De bloemen komen van Ummer, Oetermund. En dat is een mooie bos bloemen. Opa. Dan steken we gewoon straks een mes in en dan zien we ons weer de volgende week. Maar dit was gewoon een programma. Even uitgeweken van normaal. Op de boerderie. Ergens in de buurt van Mariehoop. Of aan de andere kant van Postelbos. Als je denkt, ik ben met de fiets aan het fietsen of ben aan het autorieën. Rie even langs. Het is geweldig. En kijk ook even in de stallen. En dan weet je weer het over gehad hebben. Dankjewel. Tot de volgende keer. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Albert Heijn Heerschap en Bakkerij Heerschap. 365 dagen per jaar ambachtelijke en verse producten van Bakkerij Heerschap. Verkrijgbaar bij de Albert Heijn Heerschap supermarkten in Roermond.